En dat had gevolgen. Op IJsselmaar bij Warkum wordt 3 dagen voor de Christ nog een kitesurfen dien. Al is dat joert maar windkracht zo'n 8, alleen nog geschikt voor de betoefde kitesurfer. De kitesurfen zonder moffen, dat is wel uitzonderlijk of net? Ja, wel in december. Vlak voor de crisis. Dus dat is echt uitzonderlijk, ja. Ja. Want wat met jou zo'n doe je dit toch überhaupt al net, dat het koud is? Nou, hij is wel speciale pakken. En ja, daar trok is eigenlijk wel langer trok in, maar ja, maar vries en zo, dan doet het eigenlijk net. Nevens de waarzaakkundigen hebben we dus te krijgen met een warmtegolf. Gewoon wij het 5 graden te wezen en we zitten nu bij de halve 12, dat is 5, 6 graden te warm. Dus dat is voor mij een warmtegolf. Het is een lange periode met hele hoge temperaturen. Komt het van? Ja, waar komt het van? Als je naar de waarkaarten is, dan hebben we hier een zeg maar zuidwestelijke stroming. Daar wordt warme lucht meegenomen. En die warme lucht die streamt door het verste van Europa uit. En dan is het een west-zuidwestenwind. En dat is constante windrichting. Zuidwest, west. En dan is het met depressies boven huis is het lekker. Dan wordt heel tijd warme lucht ongeveer. En de wintercollectie bij de kleerzaken rint daarom ook net uit. Het is halve 12 graden boeten en ja, daar hing je de winterjassen. Ja, het is een hele zachte winter. Dat is net goed voor de verkoop van de winterjassen. Nee, hè? Nee, zeker niet. Nee, voor de mensen die in Nederland blijven, die kopen op dit moment geen winterjassen. De mensen die echt wolf uit gaan te skiën, daar verkoop je dan nog wat aan. Of de mensen die geen reet rijden, niet boeten gewoon. Maar voor de Nederlanders, nee, blijft de handel achter. Dus de boeren zijn nu het verkeer. Ja, we zijn begonnen met het verkoop. Omdat, ik moest net het hingen. Spietig genoeg voor de kitesurfers, nooit waas die wordt het kouder.